Wauw, de parel is bijna klaar. Pak een schelp. De baby is er eindelijk. Laten we het haar veranderen. Voeg glans toe. Leuke paardenstaart. Top van schelpen. Kleine Ariel heeft een heel leven voor zich. Zeebewoners maken kennis met een nieuwe dag. Prachtig weer. Veel plezier. Oh, ik hoor een vreemd geluid. Uit de schelp. Nou, wat is er? Laten we eens kijken. Een baby. Jij wordt mijn opvolger. Nu zijn we een familie. Deze kroon is voor jou. Ik ben een prinses. Hallo, lieverd. Laten we het haar toevoegen. Rood is prachtig. Doe de stof aan. Perfect. Een staart. Laten we een vink kiezen. Perfect. Kleine Ariel werd een beetje ouder. Hallo, ik wil mijn dochter hierin schrijven. Ariel, wees een braaf meisje. Natuurlijk, pap. De kleine zeemermin kwam naar de kinderen toe. Wauw, leuke pop. Mag ik spelen? Nee, die is van mij. Geef hier. Jij bent slecht. Het is niet goed om je zo te gedragen. Oké. Vrienden waren aan het praten toen plotseling... Boem! Mijn grap heeft gewerkt. Je gedrag is onacceptabel. Ariel, lieverd, het is tijd om naar huis te gaan. Ze is eindelijk rustig. Eerst complete chaos na Ariel. Neem polymeerklei. Maak een krab. Sebastiaan, ben jij dat? Krab is op de bakplaat geklommen. Laten we de beklei bakken. Stel de stand in. Klaar. Teken ogen en een snuit. Sebastiaan is klaar voor avonturen. Het koninkrijk ligt vol met verloren voorwerpen. Oh, deze kist is dichtgeslagen. Ik zit vast. Ariel een botje komen spelen. Je bent zo leuk. Oh, heb je dit gehoord? Er zit iets in de kist. Hoi. Hoe ben je hier gekomen? Laten we vrienden zijn. Laten we een outfit voor je uitzoeken. Wat vind je ervan? Schattig. Heel Sebastiaan. Wat? Nee. Het staat je goed. Kijk. Ik ben altijd knap. Ariel is ouder. Zullen we een kapsel kiezen? Ik hou van experimenten. Donkere bob? Oh nee, niet slecht. Deze is precies goed. Wat magie. Haar benen werden een staart. Ariel is nu een schattige tiener. De kleine zeemermin heeft plezier met haar vrienden. We spelen verstoppertje. Ik ben eerst. Laten we ons verstoppen. Ik weet niet waar ik me moet verstoppen. 1, 2, 3, 4, 5. Ik ga kijken. Hebbes. Ik heb je gevonden. Dat was makkelijk. Laten we naar boven gaan. Oh, het was zo mooi op de rots. Oh, wie is dat? Prins was een boek aan het lezen. Ariel werd meteen op hem verliefd. Oh, deze borstel komt van pas. Knip dit gedeelte. Knip het. Versier met marine decor. Heel mooi. Neem deze staart. Voilà, een spiegel. Wikkel er touw omheen. Een perfecte set voor de jonge schoonheid. Al mijn gedachten gaan uit naar hem. Je bent verliefd geworden, mijn vriend. Misschien, hij is zo knap. Hij heeft je niet eens gezien. Nou, ik ben mooier. Laten we ons opmaken. Waar is dat ding voor? Om van het zand af te komen?
Nee, nee. Dat is het niet, gekkie. Oh, dank je. Het haar ziet er geweldig uit. Neem deze kapotte pop. Zonder hoofd? Nee. Deze is goed genoeg. Veel beter. Maar ik ben kaal. Ik zal je laten zien waar het haar zit. Geweldig. Luxueuze kleur. Krap zal je helpen met de make-up. Wauw, ziet er goed uit. Probeer de staart. Perfect. Knip de vinnen uit. Vul ze met synthetische winterverf. Deze schubben glinsteren. Ster. Versier met pailletten. Ariel ziet er mooi uit. Ursula denkt na over de slechte dingen in haar grot. Tijd om iets te doen. Laten we een storm opwekken. Brouw mijn toverdrank. Duistere geesten maken een storm. De prins bevaart de zeeën in zijn boot. Oh nee, de golven rijzen op. Hou op. De zeilen houden het nauwelijks. Nou, de kapitein verlaat zijn schip niet. Het schip zonk. De prins verloor bewustzijn. Arm ding, hij heeft hulp nodig. Wakker worden. Ik breng je snel aan land. Neem houten stokjes. Schets het figuur. Schuur de randen. De toekomstige drietand. Bevestig het handvat. Vul alles met lijm. Het blijft om te schilderen. Puur goud. Zeewier en parels worden om de drietand gewikkeld. Een mooi symbool. De geduchte heerser van de zeeën hanteert trots een drietand. Ik ga een dutje doen. Alles gaat volgens plan. Mijn drietand. Ik heb lekker geslapen. Pap, je hebt me beloofd dat ik naar het land mocht. Ja, oké. Waar is de drietand? Iemand heeft hem gestolen. Pap, ik zal je drietand vinden. Een prachtig stuk voor mijn collectie. Ja, daar is hij. Yay! Pap, ik heb de drietand nodig. Oh, yeah. Hier, je benen. Geweldig. Wauw, wat ongewoon. Wow. Wees voorzichtig, lieverd. Ariel ontmoette een knappe prins. Oh my god. Ben smoorverliefd op je schoonheid. De liefde is wederzijds. Laten we een pet nemen. Omwikkel met lint. Leg er een kussen op. Wauw, zoveel hartjes. Versier de deksel. Maak een ring. Laat iemand een aanzoek doen? Ik wil dat ze mijn toekomstige vrouw wordt. Ik zal een verrassing maken. Thee? Niet nu. Taart dan. Geen trek, ik ben te bezorgd. Daar is ze. Je bent zo mooi, schat. Ik heb mijn hele leven op je gewacht. Wil je mijn vrouw worden? Natuurlijk, mijn liefste. Onze gelukkige harten zijn samen. Hoera, Ariel is gelukkig. Iedereen is uitgenodigd voor de bruiloft. Hallo. Ariel, kun jij de jurk van deze bruid passen? Prachtig. Versier met linten. Maak een kroon. Versier met stenen en parels. Sluier is een must. Ariel is klaar voor haar grote dag. Tijd voor de ceremonie. Alle gasten zijn er. Waar is de bruid? Is ze weggelopen? Kan deze prins dan met mij trouwen? Hier is ze. Ik hou elke dag meer van je. Laten we voor altijd samen zijn. Niks kan ons losscheiden. Oh, te schattig. Wat ben jij blij. Ik zou haar plaats moeten zijn. Prins en Ariel leefden nog lang en gelukkig samen. Ariel maakt zich klaar voor het feest. Hi.
Hoe zie ik eruit? Nee, nee, nee. Lalilou, kun je me helpen de juiste look te kiezen? Oké. Wat is deze kleur? Oh, yes. Boetseerklei. De bovenkant vormgeven. Alsjeblieft. Wauw, zo geweldig. Hoe zit het met mijn haar? Meer accessoires nodig. How sweet. Wat parfum. Ariel zwemt naar de oppervlakte. Je bent net op tijd. Prinsessen verzamelen zich op het strand. Iedereen heeft plezier en danst. Well, hello there. Hi. Ariel, doe mee. Oh, ik voel me niet lekker. Ariel voelt zich niet lekker. Help! Bel een ambulance. Wat is er gebeurd? Laten we een gouden doos nemen. Met stokken. Jouw bestelling. Bedankt voor je hulp. Kneed het slijm. Vul het aquarium. Bereid een draad voor. Dompel in water. Alleen voor gehydrateerde zeemerminnen. De afdeling is klaar. Laten we haar naar bed brengen. Dokter, hoe gaat het met haar? Helaas geen pols. Wat te doen? Kijkers, druk op de like-knop zodat Ariel eerder wakker wordt. Laten we een zuurstofmasker gebruiken. Het helpt niet. Alsjeblieft, doe iets. Alsjeblieft. Ik heb een idee. Dokter brengt een watermasker. Haar hartslag is terug. We nemen een siliconen mal. Laat het afkoelen. Bevestig benen. Koraal komt van pas. Wat zeewier? Ziet er goed uit. Mario's loodgieterwinkel. We hebben de mooiste badkuip nodig. Aha. Jullie zijn hier aan het juiste adres. Wat dacht je van deze? Te klein. Deze is voor jou. Het is ruim. Er is er één. Pure exclusiviteit. Wauw, we nemen hem. Vul hem met water. Ik ben terug. Een stembord. Knip het overtollige. Zet het op het handvat. Oordeel zal eerlijk zijn. Hallo. Alsjeblieft, Elsa. Thank you. Sure. Ik heb de casting gehaald. We kunnen beginnen. De jury bestaat uit Ariel's beste vrienden. Yes, that's it. Hello. Ben ik de eerste? Wat heb je voor Ariel voorbereid? Bloemen en een liefdesgedicht. Stem, meiden. Twee voor en ik ben tegen. Oké, anderen hebben misschien meer geluk. Dames, ik ben de ster van de feesten. Geen enkel meisje kan mij weerstaan voor mijn optreden. Je hebt geen smaak. Hallo dames. Wat heb je voorbereid? Huh? Een boeket en de mooiste parel uit de zee. Mijn antwoord is ja. Ik steun. Je hebt gewonnen. Bedankt voor je vertrouwen. Ik zal Ariel redden. Vouw het fluweel. Vul het met synthetische vulling. Versier het kussen met kwastjes. Een paar schoenen. Voeg wat strassdecor toe.
Een geweldig model voor de prinses. Prinsessen slapen nog. Meiden, ik heb de prins mee. Yes. Veel succes. Beste Ariel, ik hoop dat mijn kusje tot leven zal brengen. Niks? Ben je voor altijd in slaap gevallen? Kijk, de staart van Ariel is in benen veranderd. Hoe is dat mogelijk? Ariel, je bent wakker. Oh, mijn lief. Het is zo raar. Wees voorzichtig. Ik heb een cadeau voor je. Wow. Thank you. Ariel is gered. Yay. Hoera! Laten we een doos nemen. Wikkel het met touw. Snij een stok. Plaats een dubbele deksel. Hier, alsjeblieft. Thank you. Ik zal Ariel blij maken. Hello. Prins regelde een verrassingsdate. Oh, wat romantisch. Geweldige date. Jij bent hier bij mij. De handen raakten elkaar. Oops. Tijd om op te warmen. Hondje, laten we spelen. Jongen rent de weg op. Er rijdt een rijtuig. Ik ben perfect. Max, Buk. Oh, no! Wacht. Het rijtuig slipte. Oh, no! Ariel, ik breng je naar het ziekenhuis. Lalilu, help. Oh, oh. Arm ding, pak een servet. Knip een strook af. Bereid gips voor. Oh, oh. Hou vol, prinses. Laten we naar huis gaan. Lieverd, wat moet ik mee? Ik wil wat lekkers. Ben zo terug. Help jezelf, lieverd. Delicious. Thank you. Erik! Ja, mijn lief. Ik verveel me. Wil je lezen? Tuurlijk. Een lange tijd geleden. Ze viel in slaap. Ik zal eindelijk rusten. Ha, ik slaap niet. Mijn been. Doet je been pijn? No. Vandaag is de dag dat het gips wordt verwijderd. Yahoo! Ik ren naar de dokter. Hallo. Laten we kijken. Alles is in orde. Je bent gezond. Yay! We kunnen op date gaan. Woehoe! Neem een oud frame. Verguld zijkanten. Neem een oud frame. Installeer zachte stoelen. Perfecte boot voor liefhebbers. Het stel ging op een romantische date. Kijk, wat is dit? Waar? Een mail? Ik haal de ringen. Max, wees stil. Nee! Prachtig weer, vind je niet? Erik, waar ben je? Lieverd, wil je met me trouwen? Is dat een ja? Wat romantisch. Nu een echte liefdeskus. Oeps, die ging naar de hond. Laten we de bruid een make-over geven. Wat te kiezen? Voer metingen uit. Naaipatronen. Versier met linten. Een bruidssluier. En de kroon. Thank you very much. De dag is gekomen. Ons echtpaar staat bij het altaar. Ga je ermee akkoord om man en vrouw te worden? Ja. Liefde is voor altijd. Bezegel het met een kus. We wachten op het boeket van de bruid. Ben je er klaar voor? Ik gooi ermee. Wie is jouw uitverkorene? Ik ben vanavond vrij. Oh, no. Rapunzel, neem dit. Tijd om weg te gaan. Het plezier gaat door. Ariel wordt bijna een moeder.
Wat? Ik zal mijn geliefde het nieuws vertellen. Ik moet het in de gaten houden. Lieverd, we krijgen een baby. What? Wat geweldig. Yippie. Zullen we het onze vrienden vertellen? Oké. Er gaat een feest zijn. Bereid goed voor. Kies een kleur. Lichte klei. Vorm de buik. Trim het. Schattige vinnen. Ariel maakt zich klaar voor de komst van de baby. Gefeliciteerd, mama. Yay! Dit is voor jou. Thank you. Wil je stoppen en helpen de taart aan te snijden? Tuurlijk, we hebben borden nodig. We voegen een ingrediënt toe. Wie is daar? Geniet ervan. Lekker. Hier is een servet. Mijn buik. Wat is er? Mijn lief, wat is er aan de hand? De ambulance is er. Wat is er gebeurd? Dokters heeft hulp nodig. Niet nu, ik heb lunchpauze. We controleren haar pols. Die is er niet. Wat moeten we doen? Ik heb een idee. Vandaag ben ik de dokter. Lalilu, ik heb een medisch hulpmiddel nodig. We maken het. Neem een zeepbak. Vind je het een mes? Snij het deksel. Doe er piepschuim in. Voeg een scherm toe. Plak op de display. En daarnaast nog één. Maak een fles en slijm. Visbouillon. Een levensondersteunende machine speciaal voor de zeemeermin. Let's go. Laten we Ariel verbinden met de machine. Help, please. Hebbes, laten we het doen. Gewoon. De visbouillon moet helpen. Laten we eens kijken. Teken van leven. De indicatoren stijgen. Wat is er gebeurd? Meer buizen. Ariel, je bent wakker. No. Dit kan niet gebeuren. Ursula knipt draden door. Oh. Well done. We moeten een andere manier vinden. Let's go. Let's go. Laten we haar naar Elsa's kasteel brengen. Stop. Hey. We brengen je terug, mijn lief. We moeten iets verzinnen. Hey, niet zoveel lawaai. Is dit water? Ik heb een idee. Wat zit erin? We pakken een pot. Knip een deel af. Vul met vloeistof. Plaats een dispenser. Bevestig een etiket. Hier is de spray, Olaf. Bedankt. Water geeft haar een beter gevoel. We sprayen over Ariel. Oh nee, te veel. Alles ging mis. Oh, mijn lief. We hebben een nieuw plan nodig. We helpen je. Maar hoe? Ik heb een idee. We gaan naar mijn huis. Laten we gaan. Zullen vrienden antwoord kunnen geven in het kasteel van Rapunzel? Misschien moeten we in de boeken kijken. Welke? Eens kijken. Niet deze. Lalilu, help. We nemen een poster mee. Lalikadabra, koop een stof. Een afdruk. Knip de pagina's uit. Knip de omslag uit. Reddingshandleiding. We lossen de vergelijking op. Een kus van de liefde zal moeten helpen. Thank you. Ik snap het. Wow.
Wat is er? We hebben ingrediënten nodig. We hebben een prinses. We moeten de prins vinden. Moeten we audities houden? Yes, ik ben de eerste kandidaat. Deze keer niet, Hogmoth. Ik kom terug. Ik kan niet alleen kerst stelen, maar ook haar hart. Nee, volgende. Wat is hier aan de hand? Ik ben de geliefde van Ariel. Gefeliciteerd. Wil je helpen? Ik doe alles voor haar. Ariel heeft een comfortabele plek nodig. Dit is een goede optie. We gaan naar de werkplaats. Bepaalde maat. Neem de container. Nog een kleine. Bevestig schuimpapier. Voeg de basis toe. Gesmeden poten. Lint. Versier het hoofduiteinde met lijstwerk. Voeg schelpen toe. Bloemen. Een zacht laken. Luxe kussen. Perfecte plek om te slapen. Wow. Perfect. We nemen het. Je kus zal de prinses wakker maken. In de bijzijn van iedereen? Probeer het. Kus, kus, kus. Kom op. Laat het werken. Ariel wordt wakker. Wat? De kist werkte. Mijn buik. We moeten naar het ziekenhuis. Wat? Het is een plek voor zieke mensen. Maak je geen zorgen. Hallo. Ik zal helpen. Laten we in de kist kijken. Schattige kleintjes. Verander de haarkleur. Tijd om je aan te kleden. Maak een staart. Een vinnetje. Een parel. Een broer naast haar. Lieve baby's. Scherm, niet gluren. Bent u zeker een dokter? Ja, tuurlijk. Ik draag een pet. We gaan beginnen. Nou, laten we beginnen. Oh. Dit had ik niet verwacht. Laat me gaan. Oh my gosh. Hoe kwam je hier terecht? Oh, de kleintjes komen mee. Bye. De kleintjes hebben een goede tijd nodig. We kunnen helpen. Neem een kussen. Pak een spons. Bedek met lichte klei. Het is een zeeschelp. Kleur het. Bedek onderdelen met schuimpapier. Veilige spiesjes. Een kooibed. Nu kun je niet meer ontsnappen. Wees goed. Geen geluid. Ik zei, stoor me niet. Oh, je bent zo lief. Ik kan je gewoon opeten. Lalilu, maak een ketel voor me. We nemen een halve bol. Tint en verouder het. Schimmeltentakels. Verander de kleur. Teken erop. Druppels aanbrengen. Eel slijm. Bevestig een handvat. Decoreer met stukjes bot. We hebben slijm nodig. Een rijke bouillon. Yummy. De ketel is klaar. Nice. Nu de hoofdingrediënten. Unbelievable. Oh no. Laat de kinderen los. Wat doe je? Mijn magie is krachtiger. De mijnen veranderen in peuters. Nu kan niemand meer tussen beiden komen. Help! Stop! Ik regel dit. Auw! Erik, mijn lief. Heb je geld nodig? Neem het. Ik wacht alleen een geldvis. Wacht op mij. Lalilu, help. We hebben polymeerklei nodig. Pak het uit. Vorm kleine vissen.
Leg ze op de bakplaat. Pak in de oven. Maak een dollarteken. Detailleer de schubben. Bestrijk met nagellak. Pak ze. Giet water erin. Alsjeblieft, Ariel. Wow, thank you. Ursula, ik heb ze meegenomen. Wil je de kinderen vrijlaten? Oeh. Niet genoeg. Laat alsjeblieft de kleintjes los. Nee, ik denk. Weer aan de slag. Erik, word wakker. Good. Help! Ik zal ze redden. Jij bent onze help. Oh, alles voor niks. Hoe kunnen we je weer normaal maken? We hebben nog tijd om volwassen te worden. Oh, laat ze plezier maken. Mag ik met je spelen? Samen is het leuker. Chelsea is hier niet blij mee. Hoi, meiden. Hé, ik ben hier boven. Kijk eens hoe hoog ik ben. Wauw, je bent zo dapper. Kun je me naar beneden helpen? De kinderen ze helpen graag. Laten we gaan spelen, jongens. Oké. Laten we een tekening maken. Knip het uit. Schrijf zinnen. Gekleurde vierkantjes. Maak rozen. Een stukje draad. Lijm de doornen met een lijmpistool. Wauw, wie verwelkomen ze zo graag? De schoolkinderen zijn enthousiast over de nieuwe leerling. Oh, hallo daar. We houden van je. Wees de mijne. Ik klim hoger zodat iedereen me kan zien. Vind je het leuk? Chelsea is ondergedompeld in bloemen. Oh, laat ons helpen. De jongens dragen Chelsea op handen. Ze is zo gelukkig. Ik heb een nieuwe look nodig. Laten we maten nemen. Kies de stof. Teken het patroon. We hebben de stukken. Zet de staart op. Teken een film op doorzichtig plastic. Voeg textuur toe met een lijmpistool. Maak het vast aan de staart. Chelsea in een zeemerminkostuum. Dat is het geheim dat ze verbergt. Aha. Well, hello. Oh, kijk. Zij is het. Ze is zo mooi. Hoi, Chelsea. Hoi. Hoe gaat het met je? Goed. Oh, het is Ruby. Chelsea, wees voorzichtig. Ik weet zeker dat ik er beter kan. Kijk uit voor de fontein. Het meisje verandert in een zeemermin. Niemand mag weten wie ik echt ben. Wat moet ik doen? Hé, Ruby, help me. Ik laat je niet in de problemen. Thank you. Shh, be quiet. Laat me je naar het water brengen. Ik zal dit niet vergeten. Een beetje magie. Schets. Snijd uit met een mes. Knip er wat lichte klei af. Rol het uit. Vorm een frame. Blauwe spletters. Staan. Laten we in het zand graven. Zeeschelpen. Prachtig zeedecor. De spiegel maakt het interieur af.
Ik hou ervan om in het middelpunt van de belangstelling te staan. Oh, u bent zo mooi. Hoe kan iemand niet van zo'n schoonheid houden? It's beautiful. De garderobe ziet er saai uit. Ik moet mijn look op de een of andere manier opfrissen. Mm-hmm. Walrus, wat denk jij? Mm. Jij bent de mooiste. Ja, ja. Mm-mm. Niet echt. Te warm. Je bent mooi in elke vorm. Je hebt gelijk, maar er ontbreekt nog iets. Een kroon, dat is wat je mist. Oh, yeah. Laten we in de doos kijken. Een nieuwe pop is klaar voor de makeover. Pruikenmuts. Bijpassende lokken. Ze moet naar de kapper. Laten we het gezicht afvegen met een wattenschijfje. Verf de ogen. Kies, Chelsea. Ik vind deze leuk. Geweldig. Laten we de details voorbereiden. Zet ze vast met een speld. Laten we naaien. Een modieuze broek. Laten we hem passen. Geplooid topje. Witte laars om de look af te maken. De schoonheid is groot geworden. Aha. De casting voor Frozen 3 vindt plaats in de stad. Hey. Niet duwen. Wauw, wow, zoveel mensen. Is iedereen hier voor de audities? Ja, het is een rij. En ik ben te mooi om in de rij te staan. Hoi, is dit de casting? Hé, hey, er is een rij. Laat me je erdoor. Hoi, ik ben je nieuwe actrice. Hey! Je uiterlijk past wel bij de rol. Mooi. Woe! Chelsea is prachtig. Oh. Jij bent degene die ik zocht. Hier is het script. Ik heb het script niet nodig. Ik doe het prima zonder. Dit is niet eerlijk. Sorry. Ik ben te goed voor scripts. Piepschuimblokken. Houten frame. Penseelstreken. Bevestig scharnieren. Maak een vorm met hete lijm. Dit zijn koralen. Versier ze. Knip en vouw ze als een accordeon. Vouwen. Vervrij de compositie met waaiers. Het scherm in Japanse stijl ziet er prachtig uit. Nu is het jouw kamer. Perfect. What? Wie hebben ze hier gebracht? Je moet de kleedkamer verlaten. We hebben een nieuwe ster. Schandalig. Chelsea, mijn schoonheid. We hebben een fitting. Ik weet zeker dat ik er fantastisch uit zal zien. Oh my gosh. Het is een meesterwerk. Ladybug's kostuum. Past er ook bij mij? Perfect. Ik ben prachtig. Overal in de stad hangen posters met de nieuwe ster. Oh ja, dan ben ik. Ah, dat was Chelsea. Laat me je een echte ster zien. Dat is beter. En geen Photoshop. Kleurrijk schuimpapier. Lijm ze aan elkaar. Zoveel frames. Foto's van Chelsea. Versier met kralen. Chelsea heeft naar alle uithoeken van de wereld gereisd. Een rondleiding in het Louvre. Wij presenteren u het schilderij De Schreeuw. Oh, wat een schattig klein mensje. En wat hebben we hier? Wat krabbels. Dit zijn de creaties van grote kunstenaars. Oh, ik begrijp deze kunst niet. Mijn kunst zal er beter uitzien. Het meisje verving alle schilderijen door haarzelf.
Nu kun je echte kunst laten zien. Oh, het heeft snorren nodig. Oh. Wat heb je gedaan? Wie staat hier afgebeeld? Oma keek nog eens goed. En deze jongen is ook niet slecht. Oh, een jongen. Oh. Oeps, sorry. Chelsea veranderde in een boze zeemeermin. Oh, ik zal jullie alles laten zien. Klop, klop. Hallo, Pop. Verwijder de ogen. Verf het lichaam. Klop, klop. Voeg textuur toe met luchtdrogende klei. Een bal. Blauwe accenten. Rode ogen. Coat met nagellak. Rode stof plus schablonen. De patronen zijn klaar. Pas het aan. Bevestig de vin. Strasketting. Chelsea wordt een boze zeemeermin. Hou je me voor de gek? Oh. Ik moet naar de zee. Chelsea kan zich nauwelijks bewegen. Ondraaglijke hitte. Help, help. Oh my gosh. Oh vol, ik kom eraan. Neem een slok van de cocktail. De vloeistof geeft de zeemeermin kracht. Bedankt voor de hulp. En nu ga ik de diepte in. Mensen zijn niet in staat om mijn schoonheid te waarderen. Ik heb een idee. Ik word de heerser van de oceaan. Hier is de kroon. Hé, hey, dit is niet jouw plaats. Ik ben de koningin van de oceaan. Een eerlijke wedstrijd zal beslissen. Oké. Laten we de details voorbereiden. Teken de afbeelding over. Versier met karton. Piepschuim. Brand de details. Zet de stoel in elkaar. Glanzend schuimpapier. De troon van de oceaanheerser is klaar. Okay, let's go. Laat een muziekgevecht alles beslissen. Chelsea en Ruby dansen rond de troon. Je zal me niet verslaan. Een eerlijke dans zal alles beslissen. De muziek stopt. Ik heb gewonnen. Je overwinning is eerlijk. Aanvaard je de kroon? Ruby kroont de zeemeermin. Ze knuffelen als vrienden. Chelsea wordt weer vriendelijk. Maar weet je, de kroon is rechtmatig van jou. Oh Chelsea, je bent zo aardig.